Ik ben in Messelwier en ik ben op zoek naar Catharina Zijlstra. Zij is opjoen terug haar zus, Frederica. Want die vertelt dus dat ze een nieuwe liefde voelt heeft. Nou ja, mijn Valentijnsdag in zicht is het natuurlijk een leuke manier om haar even te verrassen. Ze gunnen haar echt die nieuwe liefde, dus ik ben heel benieuwd wat dat dan is. Oh, je gaat een doorriepen. Even zien. Hallo. Ik ben op zoek naar Catharina Zijlstra. Die is onder het werk. Nou, ik heb eigenlijk een verrassing voor haar. Van je mam, ja. Die is aan het werk. Die is aan het werk. Kun je het misschien van haar aannemen? Ja. Want ik heb je verteld, ze had een nieuwe liefde. Ja, Jas. Wat vind je van Jas? Wel leef. Dus je gunnen je mam wel dat wel? Ja, ja. Nou, in het kader van Valentijnsdag heb ik een lekker pakketje. Dus dan kunnen ze daar samen van genieten. Je mag het wel aanpakken, alsjeblieft. Ja, dankjewel. Wat denk je dat je mam ervan vindt? Leuk. Ja, die vindt dit wel leuk, hè? En hoe hebben ze elkaar ontmoet? Volgens mij via Tinder. Ja, op Badoo of zo. Dus op een moderne manier. Ja. Tenminste, wij zitten te fietsen of zo. Ja, of de Skelling of zo. Ja, en toen, volgens mij vond ze ook toen wel heel leuk. Ja. En nu ben ze nog steeds mij ook hoor. Nou, superleuk, daar kun je heel lekker van genieten. En misschien kun je er ook nog wel wat van krijgen. Dus zet genoeg lekker in. Ja, dankjewel.